Nou, dan gaan we de Waaszee. Het is een soort meestal Waaszee. Het is de Wannsee. Nou, kom je maar wat in de vakantieestemming meestal. Nou, wat is dit? Dit is de vis in het water, meestal. Ja. Je hebt erbij. Het in Arcadia Ego. Nou ja, Arcadisch gaat dit nou ook niet, hè. Daar aan de oerkant trouwens, meestal, daar bij die grote toer in de vierde krijgt in die line daar had je het huis van de Wannsee-conferentie. En dat had zelfs een verschrikkelijke klank in de zin van dat er besletten is om dat zij nemen het probleem van de Joden op te lossen, die Endlösung. En daar kwamen ze bij elkaar om dat plan te bepraten. Dat is daar aan de oerkant. En gek is een beetje 100 meter naar links, daar leidt het de villa van Max Liebermann, de Duitse Joodse schilder. Tja. En nou plongen ze hier maar wat in het maaien, man. Hè? Al die bootjes. Ah, hier wat zien. Echt niet mooie boten hier. Er staan echt heel stil in. Net onder water vanzelf. Nou ja, ik wel, maar dan moet ik dit ding boppen het water uithouden. Vanzelfs krijgt zo 4 in het water dat je even mieren kan. Hé, dat is hier een stuk hegen. Dat is ook wel apart. Een close-up van de bootjes.
Tja, poortjes hebben we thuis ook wel, maar... Wat een vakantie net. Nou, nog even een shot. Zien de joen. Dat zag er ook mooi uit. Zo'n oerers, heel wij seizen. Het is nog heel diep druk, kun je hem zien. Mooie lange skaat. Nou, een mooi kleurke hebben we gekregen. Ja, een goeie. Nou, nog even een mooi oud hakje op het station, station Nicolaaszee.